Beste vrienden en vriendinnen, beste dappere leeuwinnen en leeuwen, Gino terug van Friends for Truth. Eerst en vooral wens ik jullie natuurlijk een zeer succesvol 2022, maar vooral natuurlijk wens ik ons allen dat de waarheid finaal publiekelijk en op een zeer sterke manier mag naar boven komen, zodat we eindelijk weten wat er allemaal gebeurd is gedurende honderden en duizenden jaren met ons. Het zal natuurlijk een proces zijn van vele generaties om dat terug goed te maken. Om dan toch onze nieuwe wereld op te bouwen. Maar goed, ik wens ons toch alles dat het toch zeker mag ontploffen, liefst zo snel mogelijk in de komende maanden. Het ziet er naar uit dat dat misschien wel inderdaad tot de grote mogelijkheden zou kunnen behoren. Maar goed, we zien wel wat daar komt. Maar in elk geval, ik wens ons dat we terug kunnen verbinden met elkaar naderhand. En samen in feite kunnen werken aan onze nieuwe, zeer mooie wereld waar dat we naartoe gaan. Hoe dan ook gaan we er naartoe. Het is alleen maar een kwestie wanneer zal alles in feite echt of officieel en publiekelijk starten. Maar daarvoor gaan we dus eigenlijk vandaag Tarot bij Janine met haar vriendin volgen. En even, dus omdat ze kijken naar de energieën van 2022. Dus ik vond het wel interessant. Ik had het al een aantal dagen geleden bekeken natuurlijk, maar ik heb nog geen tijd gehad om een filmpje te maken. Omdat ik ook nogal bezig ben met een paar andere dingen. Dus mijn excuses daarvoor. Dus we gaan er aan mee starten, mensen. Het schermpje delen. Zoals altijd. En voilà. Hier is Tarot bij Janine. We gaan ermee starten, mensen. Tarot by Janine-Wat. Deep Dive Friday! So it's New Year's Eve. Yes! Yay! Another day! Out with 2020. Out with 2021. In with 2022. Oh, let's hope it's better for the collective. Yes. Right? I actually had a great, gotta be honest, I had a really good year. And I actually had a pretty good year, didn't you? I think we had a pretty good, great year considering everything. Considering everything. The channel was going great. Yeah, I really enjoyed the shows. Right, and all our beautiful followers. I get to talk to them on a regular basis. You guys are the most beautiful humans. I got to know a lot of people a lot better, even though it's just online. It's still, but then. Ja, hier zeggen ze dat ze eigenlijk alles bekeken natuurlijk, met alle miserie erbij, dat 2021 geen zo slecht jaar was. Omdat ze natuurlijk zeggen, ja, heel veel zaken komen naar boven natuurlijk. Als je goed wil kijken, heb je het niet echt nodig, dat publiekelijk waar we over praten, maar dat is wel echt nodig natuurlijk om echt het proces naar onze nieuwe wereld op gang te trekken. Maar we moeten natuurlijk de gehypnotiseerde mensen ook zoveel mogelijk met ons mee kunnen trekken. Maar waar ze het ook over hebben natuurlijk is dat je natuurlijk heel veel, zoals ons allemaal, dus heel veel waar dat je dacht dat je vrienden had, of mensen die je kende, dat je dacht dat je kende, zelfs ook in je familie. Maar dat bleek naderhand dat ze dus absoluut niet op dezelfde golflengte zitten van jullie allemaal, of ook niet van mij. En dat ze zeiden, ja kijk, we hebben inderdaad dan ook wel hele nieuwe mensen leren kennen. En ik moet eerlijk zeggen, dat is voor mij juist hetzelfde. Ik heb al heel veel andere mensen leren kennen ondertussen. Ik heb gelukkig nog een aantal van mijn bestaande vrienden kunnen overhouden. Binnen mijn familie heb ik ook gelukkig. De meesten zijn wakker. Ik heb daarin ongelooflijk veel geluk. Maar goed, dus we moeten de zaken in feite toch zo goed mogelijk proberen te bekijken, positief. We verliezen mensen, maar aan de andere kant komen de mensen die op onzezelfde golflengte zitten, die inderdaad met ons samenwandelen, terug in onze, laten we zeggen, omgeving en kunnen we terug mee gaan verbinden met een heel andere soorten mensen. Of course, there were some really hard parts, right? There was like family dramas, and I'm sure a lot of people had those, especially over the holiday seasons. So, there was issues with, we couldn't go anywhere here in Calgary. I literally don't go. Like I'm a very social person. I love my coffees. Ashley and I used to go for coffee at least once a week and have a good chat and just sit on a patio or sit somewhere. And that got booted. Yeah. Most of the year we couldn't do that anymore. And, things like that just sort of took it down quite a few notches. But, and of course there was all the stress.
Yes, everybody's under a lot of stress. 100%. What with just the world situation. Natuurlijk zeggen ze, ja, we konden niet meer elke week op café gaan, of niet café, tea room, met elkaar praten en wat verbinden, een koffietje drinken en zo verder. Wat kijken naar de mensen die passeren en dergelijke, dat kan je niet doen. Heel veel stress, zeggen ze natuurlijk. Ja. Zaken die wij ook allemaal meemaken, constant, brengen ze hier een keer naar voren. In feite. Het is goed om dat een keer te horen, dat ook al aan de andere kant van de wereld, in Canada, dat eigenlijk juist hetzelfde is, of soms in bepaalde gevallen zelfs nog slechter dan bij ons. And just not knowing, right? Like the not knowing part, and just having to find our news online and pick through and just try to decide what feels right to us. And that's hard on everybody. Like that's been hard, but there's, like I said, been some really good high points. Communities built. And yes, more people are connecting. Everybody's getting more in touch with their passions and their spiritual alignment and testing their truths and not trusting the government. A lot of people woke up in 2020. How magical. It really, I saw it with my own eyes. A lot of people did. I know not, we need more to wake up, but a lot of people did. And I'm thinking things are coming. So what we thought we'd do after we... Ik ben ermee akkoord dat ze zeggen dat er inderdaad heel veel mensen wakker geworden zijn, of toch de eerste stappen zetten naar het wakker worden. Uiteraard, ja, we worden er naartoe gepusht. De mensen natuurlijk die inentingen nemen, natuurlijk 2 inentingen, nu moeten ze de booster nemen, of ze verliezen terug een, hier in België COVID-safe-ticket of sanitaire pas, of noemen ze het allemaal, QR-code. Ze hebben allemaal verschillende namen, het komt allemaal op hetzelfde neer natuurlijk. Dus heel veel mensen zeggen, ja, maar wat is er hier aan de hand? Het was eerst 2 maanden, wat ging naar weggaan. Andere mensen, ja, we gingen even moeten in een lockdown gaan om andere mensen te helpen, finaal, ja. Dus het gaat allemaal meer en meer beginnen de mensen te beseffen, wat ik al besefte daar in het begin, dat het alleen gaat over controle en zeker niet over COVID of over andere toestanden. Toast. And goodbye, 2021. See ya. See ya. See you later. And hello, 2022. Absolutely. 2022, we got a lot of hopes for you. Yes, we got a lot of hopes. We visualize everybody getting financially more secure and spiritually more connected. Yes. Or truly getting to know their true selves. Human history becomes more revealed because a lot of it's been a lie. Like that one. En ze brengen het hier allemaal naar voren. Ze hopen ook in 2022 dat de menselijke geschiedenis eigenlijk echt gaat aan ons verteld worden zoals dat echt gebeurd is. Niet wat ze nu ons proberen wijs te maken. Mensen moeten elkaar echt leren kennen. We moeten onszelf leren kennen vooral. Het is dus ongelooflijk. Mensen, ja, eigenlijk 99,7% wellicht van hetgene dat we nu kennen, gaan we moeten herbekijken, herwerken, heropbouwen. Ja, het zal eigenlijk niet zoals dat bepaalde mensen denken dat het zoals een neus is die er slecht uitziet. Dan zeggen, ja, we gaan hem een beetje renoveren en dan zijn we weer verder. Nee mensen, vergeet het. Zet het echt letterlijk uit jullie hoofdjes. Het zal zeker niet zo zijn. Het zal effectief tabula rasa zijn. Dat wil zeggen dat huis met zijn fundamenten wordt volledig uitgerukt en afgebouwd. En er wordt eigenlijk letterlijk en figuurlijk een hele nieuwe huis in feite gebouwd. Of met andere woorden, de mensheid zal heel anders omgaan met elkaar. We zullen heel anders omgaan met onze aarde, met de andere wezens. Het zal echt compleet anders zijn, mensen. Misschien dat je zegt, ja, die van der Steen daar, die Gino, die slaat helemaal door. Kan u garanderen, het is niet mijn stijl om door te slaan. Dus kan u garanderen dat dat de letterlijke waarheid is en waar we naartoe gaan. En volgens mij de culminatie, ik heb het al veel gezegd, maar het is heel moeilijk timing. Het gaat over markers, maar we zijn er bijna mensen dat de zaak zal ontploffen. Let's really get to know where really we're from and how magical we are. That's what I'm hoping for 2022. Let's see, new technology coming in. Yeah, Nieuwe technology that can help a lot of people, especially if you're ailing. Ik denk persoonlijk dat de technologie van Nikola Tesla, niet natuurlijk voor mensen die dat niet zouden kennen, niet natuurlijk de Tesla-auto's, dat bedoel ik natuurlijk niet van Elon Musk, maar ik bedoel dus de Nikola Tesla, die dus eigenlijk met via het aardmagnetisme, dat is eigenlijk vrije energie die nooit stopt kan leveren in feite.
En daar gaan we volgens mij naartoe. Het is ook niet vervuilend. Het is ook, ja, het is vrij en het is niet vervuilend. Het is altijd aanwezig. En, ja. Dus ik denk dat dat in feite de toekomst is waar dat we naartoe gaan werken. Yes, and government oppression out the door. Out the door with the government actually recreating governments. Yeah. Let's work on restructuring systems from the bottom up. From the bottom up, Yeah, right? absolutely. It's going to be a lot of hard work, but Ik denk persoonlijk zo spreken van recreating governments. Ik denk dat dat eigenlijk met kleinere entiteiten, kleinere groeperingen, ja, een beetje zoals het oude stammensysteem. Natuurlijk waar niet, verstaan me niet verkeerd. Ik bedoel niet dat we allemaal terug naar stammen zullen gaan, maar ik wil jullie dat idee geven, dus van het stammensysteem, waar dat de wijzen en dus op een heel andere manier met elkaar omgaan wordt, ook als er zaken verkeerd gaan zijn, wordt het op een heel andere manier aangepakt om dat terug recht te zetten. Maar we bedoelen natuurlijk niet dat er stammen, maar we bedoelen dus ja, letterlijk kleinere entiteiten eigenlijk, kleinere groeperingen, kleinere samenlevingen in feite, die op een heel andere manier zullen dan interacteren met andere samenlevingen. We gaan natuurlijk een aantal zaken nog altijd moeten samen doen. Een aantal zaken die ook groter gaan moeten aangepakt worden. Dus alleen maar op ons stammenniveau zal het niet gaan, maar het zal vanuit de stammen komen in feite, of vanuit de samenleving, vanuit de kleinere samenlevingen regionaal komen. En dan zullen er inderdaad samenwerkingen zijn op hoger niveau, op een laten we zeggen, een hoger, niet van hiërarchisch hoger, maar op een niveau waar dat we dan samenwerken om zaken, ja, waar dat we moeten over een groter grondgebied bekijken, of dat we dan inderdaad bepaalde akkoorden sluiten, hoe dat we dat in feite gaan doen. open to the hard work as long as we're not a slave race anymore. Yeah, no more slavings. Yeah, and Free and sovereign beings. yes, and especially the beings that have been kept captive underground, underfoot, under our feet, and the ones we don't see. For justice and peace. Absolutely. All right, cheers guys. Inderdaad, ze zeggen ja, de duimzee, dus de tunnels wereldwijd, dat ze nu aan het vernielen zijn, of toch leeg aan het maken zijn, of toch schoon aan het maken zijn, met de kinderen en allerlei andere satanische en demonische zaken. En wellicht ook de buitenaardse reptiliërs, draconiërs, die daar ook leven of geleefd hebben, of die misschien ondertussen weg zijn, of nog altijd bepaalde die nog moeten opgeruimd worden. Dus er is wel degelijk een echte oorlog bezig, mensen met echte special ops soldaten die dus keihard aan het werken zijn om dat ook proper te maken in onze aarde. Credit. Bedrijfsleningen tot €100.000. Aanvragen is vrijblijvend en Ook dat hoop ik met die reclame daartussen dat dat ook zal vervallen. Yes, but let's deep dive into 2022. Let's get it. Yeah. What should we be asking about? Well, let's kind of touch on everything for 2022, just to start. Let's just kind of see what 2022 is going to bring us. Is there going to be another huge world situation? But let's check that out. Let's see if we still have to deal with any of this. Let's do our financial outlook as well, because it's very important for all of us. Let's look at the food and commercial shortages, right? There's already a bunch of little things we've been noticing globally. Any big plays by the deep state? Ooh. Okay, any more big moves? Yeah. Let's see if they're coming out with any weird moves, right? Okay. The housing markets, right? That's a big one too. Awesome. All right, so we'll start with world health. Just look around. What can we expect and what are the highlights around that? Dus het eerste dat we nu gaan bekijken is in feite de wereldgezondheid eigenlijk. De gezondheid van de mensen in de wereld eigenlijk. Waar staan we? Oh my goodness. Okay, so we've got my Mr. T card, Mr. T in the white hats, or the Alliance, you could call it, or as some people call it, the song. Oh, yeah. I won't say the name of who calls it that, but I can't call out names on this channel, but I'll just say, you guys know what I'm talking Ja, jullie weten ondertussen dat je de filmpjes volgt van mij, dat de SOC dus de Self-Organizing Collective is. Dat is eigenlijk hetzelfde als de Alliantie, maar we weten dat het dus onze Cliff Hayes die dat dus inderdaad gebruikt, die dat woord in de wereld heeft gebracht. about. Okay, so the good guys
sent the bad guys' plans packing. Nice. Yeah, they had a whole other situation planned. So their plan got kiboshed. Yeah, that's the word. It got sent packing. Yeah, so there was absolutely a plan. They were gonna let that loose in March, it looks like. And I've seen all kinds of people have sent me all kinds of things that were planned, okay, as if they're still happening, and all of those things have been stepped to the side. None of them worked. Yeah. Like the first thing that didn't happen was HC never got to be president. This is true. And that was the beginning of the end of those guys. Okay, that was the beginning of the end. So they might. Dus het is, ja, we weten ook dat Janine, het is niet alleen de kaarten dat ze leest, maar ze heeft natuurlijk ook wel, ze heeft haar eigen opinies, als ze daar eigenlijk, laten we zeggen, in gaan brengen. Dus het is niet alleen, ze kan dat niet allemaal aflezen wat die kaarten wil, zoals dat, maar ze volgt natuurlijk enorm goed wat er in de wereld gebeurt en haar opinies vind ik persoonlijk ook wel zeer nuttig en zeer interessant. Dus het is een mix van kaartleggen, mediumiteit en aan de andere kant ook een zeer interessante opinie dat ze naar voren brengt. Dus het eerste dat ze natuurlijk naar voren brengt, dat is dat inderdaad het echte plan van de kabal was natuurlijk, ja, we weten dus de Hussein heeft in feite 8 oorlogen gevoerd. Dus om dus in feite de kabal en de centrale banken verder in stand te houden in verschillende landen. Hij heeft dan op het einde vooral ruzie gezocht met Noord-Korea. De bedoeling was in feite dat na Hussein ging de Hillary Clinton in feite het overnemen. Dat is gelukkig niet gebeurd voor ons, want anders kan ik u garanderen zaten we hier waarschijnlijk niet meer. Dus zaten we in een heel andere situatie, maar echt compleet anders mensen. Dus Hillary Clinton ging dan in feite een nucleaire oorlog starten. Dat ging zo gezegd een Noord-Korea zijn die dus de nucleaire wapens afgevuurd heeft op Amerika. Dat gingen de Amerikanen zelf zijn uiteraard, de slechtere fracties die dat gingen versturen naar bepaalde grote steden in Amerika. Ondertussen, terwijl we daar al die dumps zijn en dus die steden ook, die hele moderne en hele luxueuze steden, vooral die rijke demonen gingen daar onder de grond zitten. Terwijl dat die nucleaire oorlog volop woedde en natuurlijk van het ene komt het andere, dat ging dan wereldwijd zijn. Dus daarvoor ging er waarschijnlijk al een aantal miljarden van ons achter het hoekje zijn. En naderhand in feite, als dat gestopt was en als er, laten we zeggen, de uit was van het nucleaire enigszins verdwenen was, in feite gingen die demonen weer boven water komen en gingen ze ons dan nog een keer verrassen met een mooie pandemie in feite, waar we natuurlijk als bevolking, als mensheid, die compleet in feite, laten we zeggen, verzwakt is door die hele grote nucleaire oorlog. En dan nog een keer uiteraard laten we zeggen, biologisch wapen erbovenop. Gingen ze waarschijnlijk naar hun 500 miljoen halen dat ze de Georgia Guidestones in feite in de jaren 80 naar voren gebracht hebben. Dat ze de bevolking wilden beperken tot 500 miljoen op deze aarde. Dus dat is niet gebeurd natuurlijk. Ze hebben dan moeten, uiteraard, Trump heeft daar en de alliantie hebben daar een stop aan gezet. Dus de Clinton is er niet gekomen. Gelukkig voor ons, dus die 4 jaar heeft Trump met de alliantie natuurlijk wereldwijd alles door elkaar gedraaid en door elkaar gejaagd. Heeft geen oorlogen gemaakt. En ondertussen hebben ze natuurlijk wel dan in 2019 naar 2020 dan toch het biologisch wapen. Maar door het feit dat de bevolking natuurlijk niet afgezwakt is door de oorlog, lukt het niet zo goed om de mensen eigenlijk, laten we zeggen, naar de andere wereld te helpen. En nu natuurlijk proberen ze het, dat weten we allemaal met de inentingen uiteraard, dan zitten er uiteraard heel gevaarlijke loten in. Die zitten andere loten in ook, dat is ook al bewezen. Er zitten loten in die absoluut niet schadelijk zijn. En er zijn dan andere loten die gigantisch schadelijk zijn, met heel veel doden en ongelooflijk veel kwetsuren en nevenwerkingen. En andere dan helemaal niks of bijna niks. Dus daar zijn ze dus nu mee bezig. Of zijn ze mee bezig, mag je zeggen. Dus ze proberen dat maar verder te duwen, de kabal. Maar eigenlijk is dat absoluut niet het plan dat ze voorzien hebben. Nu gaan we eindelijk luisteren naar Janine, maar laten we zeggen, grosso modo, weet je wat dat mijn opinie is, en nu gaat zij dat, laten we zeggen, in vele gevallen ook bevestigen. I'd stretch it out a couple more months into the year where they're like desperate and little
sort of variations of things. And their mandates. Yeah, and they might, so we're gonna see that maybe till like, I'd say by spring, it's Yeah. gone. Yeah. By spring, we've got a 10 here. And we're going. Dus de kabal is eigenlijk volledig afgezwakt en we gaan ze natuurlijk, ja, wat we nu overal zien, roepen en tieren dat ze dat gaan verplichten. Italië nu, ja, ze zijn erover aan het praten om te verplichten boven de 50 jaar. Macron een paar dagen terug, ja, oké, goed, want dat komt allemaal in de pers. We kunnen daar allemaal van geloven, maar goed, ja, kijk, als we moeten toch iets proberen samen te brengen. Dan Macron die zegt, ja, maar ik ga de ongevaccineerden of oningeënten ga ik blijven pesten tot het einde. Dan zie je natuurlijk aan de andere kant het Israëlische hoofd daar voor Frankrijk, die dan op een bepaald moment op het podium met Macron in zijn hand pakt in feite. En dan zie je duidelijk, dat nog heel goed gefilmd, dat Macron er absoluut niet als een gelukkige overwinnaar daar staat, maar eerder als een sukkelaar die in zijn ogen, waar je in zijn ogen ziet dat hij eigenlijk al weet dat alles verloren is eigenlijk. Dus het is een situatie waar dat Janine zegt, nog tot spring. Spring is eigenlijk de lente, dat is zo dan 21 maart zijn. Maar ja, neemt ook weer al niet 21 maart of neemt dan niet op timings mensen. Is dat dan april of is dat dan mei of is het eventueel februari? Zoveel te beter, maar het komt erop neer dat er volgens mij een aantal markers zijn of grote dingen moeten gebeuren. Voor mij een belangrijk punt natuurlijk is dat de Truth Social, dus het grote media platform van Trump met de alliantie, waar dat ook Rumble in zal zitten, maar ook heel veel andere zaken, dat eerst moet volgens mij volledig actief zijn, waar dat we dus met miljoenen, honderden miljoenen, of misschien zelfs een paar miljard reeds opzetten. Zodanig als de waarheid zal volledig uiteenspatten in feite. Dat de slechteren gaan misschien nog altijd proberen om YouTube en om Facebook en allemaal volledig, de darkness, wat ze zeggen, volledig, zo gezegd met de cyberaanval, dus dat volledig offline komt. Maar dan hebben we dus volledig dat medium van Trump uiteraard, die volledig ons toelaat om de waarheid blijvend te delen wereldwijd. We moeten daar maar voldoende mensen opzetten, uiteraard. Excuseer. Zodat we daar inderdaad die basis hebben om elkaar verder in te lichten over alles. Het tweede heel belangrijk punt voor mij is uiteraard de beurscrash die moet gebeuren. We zitten daar met Evergrande, die dus inderdaad virtueel failliet is. Dus ook al de rating agencies hebben nog gezegd dat failliet is. Maar officieel natuurlijk moeten we naar april, mei gaan. Maar dat ze dus moeten de officiële terugbetaling van kapitaal. Nu hebben ze al een aantal coupons en rente niet kunnen betalen voor een aantal honderden miljoenen dollars. Maar dan natuurlijk gaat het over een aantal hele grote stukken van miljarden in feite dat ze moeten terugbetalen van eigenlijk echt kapitaal en schuld dat ze hebben. En uiteraard, dat zullen ze ook niet kunnen. En dan natuurlijk, zo alles ontploffen. Maar volgens mij gaat de markt daar sneller op reageren. Dan zitten we ook met het scare event. En dus in feite, ik weet niet of je dat gevolgd hebt, maar voor Oekraïne met de Russen. De Russen hebben een voorstel gedaan, dus zijn zeker de Russen niet die aanval mensen. Die ook, dan weer gewoon van de Russen of niet, maar zeker zijn niet die aanval. Dus het is de NATO en de US, maar de US, uiteraard de Biden-US, die in feite absoluut niks moet weten, dus die verder militair aan de grens aan het oppotten is. Natuurlijk de Russen aan de andere kant doen hetzelfde. Dus daar zou natuurlijk het eigenlijke scare event kunnen komen met een mogelijke oorlog in feite. Zal dat dan de echte oorlog zijn of zullen er daar inderdaad wel degelijk zaken beginnen, maar die dan het scare event gaan zijn dat we moeten hebben om de militairen effectief officieel overal in feite publiek te laten komen. Dat zou dus zeker en vast ook, en natuurlijk zeer belangrijk, wat er nu volop bezig is, is natuurlijk de oversterfte en de mensen die ingeënt zijn. Waar dat er nu al actuarissen van eigenlijk in Amerika, van verzekeringsmaatschappijen, van herverzekeraars, die zeggen dat ze nu reeds in 2021 dus 40% oversterfte zien. En andere actuarissen van andere firma's die dan zeggen dat zal tot 67% oversterfte gezien hebben in 2021. Dat is natuurlijk hun cijfers, moeten nog up-to-date komen natuurlijk.
Dus we spreken nog maar van een stuk van 2021. Maar goed, dat komt dus wel degelijk van heel officiële bronnen. Maar we weten ook natuurlijk dat de vliegtuiglijnen die 30% moeten schrappen van hun vliegtuigreizen in feite. Dan uit de echte industriemagazines van piloten, waar je ziet dat één magazine dat ik gezien heb in 2019, dat er 1 piloot die dood was, in 2020 piloten en dan aircraft, dat kunnen ook eerste lieutenants zijn of andere toestanden die belangrijk zijn in het kader van de luchtvaart. En dan in 2021 tot en met september waren we, als ik me niet vergis, met 111 piloten en laten we zeggen, en co-piloten en dergelijke die eigenlijk reeds gestorven waren. Dus dat zijn dan dus zulke daken natuurlijk, dat je dat dan natuurlijk kunt extrapoleren om te zeggen, ja goed, dat is dan daar, maar dat is ook op heel andere niveaus gebeurd, hetzelfde in feite. Dus de oversterfte is ook een ongelooflijk belangrijk iets om alles te doen ontploffen, dat de mensen op een bepaald moment ook de waarheid effectief gaan zien. En dat dan bij het inzien dat ze compleet bedrogen geweest zijn op alle niveaus. Ja, heel veel mensen gaan daar heel kwaad voor zijn natuurlijk. Maar we gaan verder luisteren, want het is natuurlijk niet de bedoeling dat je alleen naar mij luistert. De bedoeling is eigenlijk dat we tarot bij Janine volgen. Maar grosso modo natuurlijk is het wel duidelijk, zoals dat ik het zeg, dat ook natuurlijk is de meeste analisten ter wereld zitten op diezelfde golflengtes. Going into that 4 and the 3, which is a great card. Yeah, things are definitely all of their mandates just aren't going to stick around. No, I think one, we're all done with them, and 2, it's just not going to happen. Yeah, but they've been, beat. Yeah. Yeah. So that's good. Let's look at the financial outlook. Okay. Het tweede stuk is nu, zal ik kijken hoe dat zit met het financiële, over 2022, wat dat we mogen verwachten. Financiële feiten, laten we zeggen, op niveau van onze munten, hyperinflatie, beurscrash, toestanden kunnen allemaal natuurlijk impact hebben op het financiële. You might have seen videos like this before, but here's the big secret. Anyone can make one of these videos in a few. Remember, a huge part of the population has no idea or has no faith in anything as wild as just. In feite is dat waar. Dat is ongelooflijk. Ik ben echt blij dat ik in maart 2020 ben wakker. Ja, een bliksem ben, denk ik. Ja, ik kan het niet anders uitdenken, maar ik was ook in de kabalwereld volledig actief. Dus letterlijk kapot gebliksemd eigenlijk, of wakker gebliksemd. Ik ben daar ongelooflijk dankbaar voor. Het zijn natuurlijk stresserende momenten, dan timings dat die niet uitkomen en alle soorten andere zaken. De waarheid die we dus echt kennen, tot en met de kinderen die, je weet wat ik bedoel in feite. Dus echt, ja. Het is zeer zwaar natuurlijk. En de anderen natuurlijk die van niks weten nu, die rondlopen met een maskertje aan en van alle soorten. En die met een QR-codetje zijn en dergelijke. En die heel gelukkig zijn. En die niks van niks weten. En dan plots, binnen een paar maanden gaat alles ontploffen. Ja, ik ben dan veel liever dat ik altijd heb voor me compleet voor te bereiden. Op allerlei niveaus, van mentaal. Dan dat je daar plots bij manier van spreken, plots letterlijk voor de muur staat. En dat alles ontploft voor je neus. En dat je eigenlijk van niks weet. Ik denk dat het beter is mensen zoals wij, dat we al 2 jaar tijd hebben nu, en heel veel van jullie veel langer wakker zijn natuurlijk, maar goed, toch zeker wij die maar wakker gekomen zijn, maart, april en zo verder, dat we toch bijna 2 jaar tijd al hebben om ons voor te bereiden eigenlijk op de grote klap die in aantocht is, van die dat eigenlijk niet meegemaakt hebben. Maar waar gaan wij volop nodig zijn om die mensen op te vangen, die mensen kan ik je garanderen, het zal heel zwaar zijn. Sarah is Sarah. Yeah. Right. Okay. And if something's coming that's going to be a version of that, it might not be, because I know there's all kinds of sort of structured things about something that would have to be go a certain way to be called a Jasara or a Nisara. Yeah. Right? Because I've read that, this. Dus Hisara en Isara, we weten dat sommigen dat hebben Trump Sara genoemd. Het is me gelijk hoe dat je het noemde in feite, maar ik geloof ook echt 100%. Dat is er een vorm van een heel andere manier van omgaan met elkaar. Want Nisara en Hisara gaan niet enkel over geld. Het gaat dus over heel anders met elkaar omgaan, geen oorlogen niet meer voeren wereldwijd. Laten we zeggen, goede projecten, zorgen voor de aarde,
zorgen voor elkaar, zorgen voor de andere wezens, maar natuurlijk ook geldelijk dan. Dat we geen stress meer hebben rond het geld. Dat we niet allemaal zeggen dat we daarvoor allemaal supermiljonair. Oh, wat zei je daarmee? Als je 4.000, 5.000 euro per maand op je rekening hebt, je kunt dan nog een keer werk doen en meewerken aan goede projecten en van alle soorten. Wie gaat er nog zitten zagen? Ga je per se 1 miljoen op je rekening of 300.000 op je rekening? Ik denk het niet persoonlijk. Dan zit je met heel die situatie rond. We hebben daar ook al een paar opleidingen rond gevolgd zelf ook. Rond heel die geboortetrust natuurlijk. We hebben ondertussen toch met interessante mensen ook in België. Wendy en Cedric toch verschillende keer zal nu kunnen volgen in feite. Het is super interessant en ik denk meer en meer dat er daar inderdaad een belangrijke vorm van waarheid achter zit. Zij zijn het ook volledig aan het uitzoeken, maar ook ze zijn in Nederland vol bezig. Maar ook internationaal zijn er daar andere mensen mee bezig met die geboortetrust situatie. Daar zou er enorme weelde kunnen zijn per persoon in feite in de wereld. Dus we gaan moeten zien, maar ook aan de andere kant, als de rijken allemaal, de demonen natuurlijk die ons in slavernij uitgeschakeld zijn en al die weelde is aangeslagen. Ja, daarmee alleen kun je dus iedereen heel rijkelijk laten leven voor de rest van ons leven. Dus met andere woorden, het ziet er wel naar uit dat het volgens mij ook wel echt realiteit is wat er aankomt. Dus maar goed, niet Sarah, hij Sarah, Trump Sarah of ik wil anders zijn, het is een charter getekend wereldwijd. Dat er in feite op die manier het quantum financieel systeem ook die genoemd wordt. Die er eigenlijk mee vermengd is. Want Sarah is veel ruimer dan quantum financial system is enkele 10 stuk rond het geld in feite. Maar het ziet er naar uit dat dat echt realiteit is, mensen. This and this will have to happen. But I've got that it might be slightly different. So a version of what could be known as Jasara Nisara. Okay, but it could be a unique version, but it's already somehow in play. Yep. So whether we see it literally or not, it's absolutely a thing. It's in action. Okay, because here we've got that 9 of cups here. Also RV reset. Zij zien het echt ook duidelijk daar in de kaarten, blijkbaar dat het echt een realiteit is. Of dat dan Sarah, Trump Sarah of Charter dat wereldwijd getekend is door alle landen, het speelt allemaal geen rol. Mensen die dat woorden is niet belangrijk. Het is waar dat we naartoe gaan die belangrijk is. Zij zien het duidelijk in hun kaarten zitten, maar dat is ook natuurlijk even, of dat ze dat in de kaarten ziet, maar zij praten er toch over is de revaluation. Daar heeft eigenlijk Trump bij zijn inauguratie of toch zeer snel erachter. En een belangrijke toespraak ook gezegd dat hij eigenlijk wilde hebben dat er wereldwijd eigenlijk een level playing field ontstaat. Level playing field wil zeggen dat het speelveld voor alle landen ter wereld eigenlijk gelijk wordt. Dat wil zeggen op dat moment dat je dan eerlijke commercie kunt doen met elkaar en eerlijk met elkaar kunt omgaan. Als je dat level playing field wil creëren, moet je natuurlijk een revaluatie doen en revaluatie doen van heel veel munten, die in feite suppressed zijn, die dus inderdaad naar beneden geduwd geweest zijn door de kabal. Dus laten we zeggen, de Afrikaanse landen, Aziatische landen enzovoort, die gaan moeten in feite, Zuid-Amerikaanse landen, die gaan moeten eigenlijk gerevalueerd worden, die munten, zodanig dat ze gelijk komen te staan met dollar, euro enzovoort. Wellicht gaan we geen euro meer hebben ook, want ik denk dat de Europese Unie sowieso volledig gaat uit elkaar klappen. Mensen hebben dat ook niet meer nodig. United Nations hebben we niet meer nodig. Dat moet allemaal verdwijnen. Mensen, alles moet weg. We zijn er niks mee. Het was gewoon geld uit onze zakken jagen. Het was eigenlijk puur kabal allemaal. Het was zij die dat allemaal in het leven geroepen hebben. We hebben dat niet nodig. Dus al die kosten gaan ook allemaal wegvallen. Dat is allemaal geld dat je kunt in gezonde voeding steken, in gezonde biolandbouw, waar we elkaar kunnen helpen enzovoort. Ja. Er zal zodanig veel geld ter beschikking zijn, mensen, en zodanig veel wilde ter beschikking zijn. Ook daarvoor niet alleen geld, maar ook natuurlijk dat we kunnen ruilen met elkaar. We kunnen ook weer andere systemen mixen met andere systemen. Maar hoe dan ook in feite, dus de revaluatie gaat moeten gebeuren van de munten, zodanig, dus we gaan misschien ooit een keer geen munten niet meer hebben, maar voor het ogenblik moeten we dat revalueren, zodanig dat natuurlijk landen zoals in Afrika gaan moeten enorm stijgen in waarde, die munten. Dan dat inderdaad een gelijkheid creëert, waar je dan inderdaad heel gelijk met elkaar kunt omgaan, hoe je dan de grondstoffen van Afrika effectief koopt, niet meer uitzuigt zoals nu, of daar oorlogen om voeren, om dan gratis te kunnen gaan pakken, om de dieven in de nacht te gaan spelen. Dat moet allemaal verdwijnen natuurlijk, en we moeten eerlijk omgaan met elkaar wereldwijd uiteraard. Just like it's likely a thing too, because this is large amounts of money, right? And wishes coming true with large amounts of money, something that's been in play for a really long time.
Yeah. Okay, so I know that there's been groups knowing about that and sort of groups with humanitarian projects they've been working on for years, Yeah. 20 years, some of them. Sometime in the new year, it looks like. And here we've got, now there's going to be a lot of confusion about that. Oh, no doubt. Actually, a lot of people are going to be fearful of it because there has been some reports that you're going to have to sign away all your property if you get debt forgiveness. Okay. Dat heeft er gelijk in. Hè. Bepaalde mensen slaan het allemaal door elkaar. Hè. Het is een groot verschil dat we naar een new world gaan, hè. Dus naar onze nieuwe wereld. Hè. En natuurlijk, het is allemaal heel dicht bij elkaar in de woorden. Hè. Natuurlijk, de demonen, de kabal, de deep staters en zo verder. Noem ze wat je wilt, de Illuminatis, de Freemasons, noem ze maar allemaal op. Hè. Misschien niet allemaal, maar toch ja, de hoogste graden toch in elk geval. Die willen in feite wat dat ze noemen de New World Order, dus de nieuwe wereldorde, waar dat ze dus één, laten we zeggen, regering willen daar ergens, ja, zij natuurlijk, die dan de rest van de wereld allemaal in slavernij houden. Wij niet, wij gaan naar de New World mensen, de New Age of Gold, de Golden Age. We zitten in de nieuwe Air of de Verso, dus de Waterman. Dus we zitten in een heel andere situatie, ook astrologisch. Spiritueel, het is allemaal heel anders mensen. Nee. Dus we gaan niet naar de New World Order, dat kan er gewoon niet komen, dat gaat er ook niet komen. Dus, maar het is gevaarlijk en bepaalde mensen slaan het allemaal door elkaar. En zeker de negatieve denkers die dan schrijven en wrijven en bepaalde mensen volgen dat dan toch. Waarom zou je het doen? Maar goed, ja, volg wie dat je wil natuurlijk. Het is iedereen zijn eigen waarheid. En die zeggen dan, ja, maar ja, ze gaan inderdaad wel, je gaat inderdaad ook wel een vaste ding krijgen, alleen een vast bedrag krijgen op, of een grote bedrag krijgen op je rekening. Maar aan de andere kant ga je al je eigendom moeten afschrijven. Ja, dat is inderdaad wat dat dus de Klaus Schwab's en de slechterikken natuurlijk zeggen. Hey, you will own nothing and you will be very happy. En dat staat trouwens in zijn boek van Klaus Schwab. Dus een agenda 2021-2030 van de United Nations, van de World Economic Forum enzovoort, noem ze maar allemaal op. Die hadden inderdaad heel slechte voor ons voor. Maar wij gaan in feite naar de Great Awakening en naar de New World in feite, niet de New World Order. En dus moet je oppassen. En er zijn dan die negatieve schrijvers. Ja, ik weet niet of ze dan gestuurd zijn door bepaalde energieën, dat weet ik niet. Maar in elk geval, het is absoluut niet dat soort mensen die moet volgen. Want die hebben het absoluut ofwel gewild of ongewild verkeerd voor. Signing away your property, and that would be maybe the bad, what we used to call the bad reset. So for sure, dark cult and or deep state reset. Okay, that's not what we're getting here. No. Okay, but I think people will be confused, and there might be a lot of misinformation go out just for sure, or as this is rolling out, and that'll it's just the dark hats trying to throw a wrench in the whole plan. This is something they do not want to see happen. Takes the wealth away from them, which is slowly already happening, which is great. Already put. But it's going to look strange for a lot of people, and I think the way it rolls out is going to be kind of good. Ja, ik moet dat niet aan jullie vertellen, wakkere mensen gaat meer zeggen, want burgers, blijkbaar is dat ook wel een woord waar we moeten mee oppassen. Borger, blijkbaar. Dus, maar goed, ik noem je vanaf nu, dus ga ik moeten oppassen dat ik jullie niet meer burgers noem, maar wakkere mensen, soevereine mensen. Maar goed, met mijn soevereine mensen, ja, je weet, vergeet aan de draad, ja, komt er zelfs wel terug. Mensen. Ik was juist iets dat ik wilde vertellen, maar goed, ja, ik ga het zelfs vertellen. Different from what we've already known. Right, so there could be a lot of confusion around it, but it's actually, this was created by, so the version of it that we're going to see as we have Mr. T. Juist mensen, dus wat ik wilde zeggen, dus in het kader dat ze zegt, de pas was dat een paar minuutjes terug, dat ze zei, je moet oppassen, heel veel misinformatie. Uiteraard van de goede kant ook, maar zeker ook van de slechte kant. Probeert in feite verwarring te scheppen, zodat je niet meer weet waar je nog moet aan geloven, waar je nog moet naartoe kijken. Het allemaal door elkaar slaat. En dus de gecontroleerde oppositie, zoals dat we ze noemen, daar moet je enorm mee oppassen. Ik zou verschillende namen kunnen noemen, zelfs in België ook, maar ik ga dat niet doen. Ik doe dat niet, principieel doe ik dat niet. Zeker niet inofficieel, zoals ik nu doe. Praat in feite ga ik dat niet doen. Maar het komt erop neer in feite dat je op dat moment moet je goed oppassen. Die gecontroleerde oppositie gaat 90 à 95% meepraten met je mond. Of met andere woorden, met hetgene wat je graag hoort.
Maar die 5 à 10% dat ze gaan vertellen, die eigenlijk black hat is, die kabal is, waar dat ze eigenlijk toe horen in feite, in essentie, maar ze gaan zich gaan voordoen zoals dat ze eigenlijk aan onze kant staan. Dus die 5 à 10% dat ze dat gaan doen, gaat eigenlijk binnen een onderbewustzijn, ook misschien een stuk eigen bewustzijn. En het is dat ze willen. Dus ze gaan altijd maar daarop gaan doen en altijd, maar die 5 à 10% gaat ook ondertussen allemaal binnen. En ze gaan je enorm gaan verwarren. Dus dat is gecontroleerde oppositie en die bestaan overal, gelijk qua klant, ook in België, Nederland, Frankrijk, overal. Dus je moet goed oppassen wie dat je volgt in feite, mensen. Dat is zeer belangrijk. Goed uitkijken wie dat je volgt. In the White Hats. Now, every time I ever look at the Jasara and Jasara, or the version of sort of, or the change in the finances, etc., I always get it was sort of the baby of Mr. T. Yes, like a project that was dear to his heart, let's say. Okay, it's almost like his gift to us, or maybe it's the people that he represents. Because it may not be him in particular, but he definitely stands for a group that's been working on the behalf of mankind for a really long time. Yes. Okay, so really if it wasn't for them, we'd all be on permanent lockdown for the next 10 years and moving into wiped out. Okay, but that's not happening because these guys cared and stepped up. Right? Years ago and for years and worked on the behalf of mankind. And I feel like that's what this is talking about. I love it. It's a gifted, it's something that he absolutely seemed to take a personal interest in. Whenever I did cards on him, I got that he was personally really invested in having that go through. Yeah, so it looks like it will. And some people will be leery of it because they're still brainwashed that he's a bad guy. Yeah. Or they just don't understand what is actually going on. Right. It'll be very confusing. It's going to be weird. But at the same time, people in the know, it'll be their wish coming true. Yeah. So they can start those projects. Okay, what else do we have? Let's see if we're going to experience all these shortages with food and commercial stuff. Laat mij je vertellen waarom ik van mijn heritage hou. Ik wist niet veel over mijn familiegeschiedenis. Dus ik schreef and new things evolve, new ways of doing things. Not so much conglomerates. Smaller stuff. Yeah, like people have already created new ways to get things done. Yeah. Okay. All right. So we've got some major arcanas here in Ohio. Yeah. So yeah, right now, because of things that happened in the past, and to absolutely we're going to see short. We already are, but it'll get worse. It'll get worse. Yeah, we've got the lovers and judgment. So the lovers and judgment. It feels like it was necessary. Oh, for sure. It's part of the balancing in the long run. Somehow, it's going to help. And not like, even though it's difficult, it was part of the turning this whole enslaved situation around. Right. I'm not exactly sure how that is. So if anybody has an idea of how that could be. We're super dependent on a conglomerate of grocery people and supply chain people instead of going local, which is completely doable. Ik had dat vergeten te zeggen, dat is nu het derde punt dat ze behandelen. Dat gaat eigenlijk vooral over de distributielijnen. Gaan we in tekorten komen naar eten toe, naar, laten we zeggen, bepaalde producten dat we niet meer gaan kunnen krijgen. Nu, ik moet eerlijk zijn, tot op hetgeen dat ik tot nu toe gezien heb, maar ja, ik ga natuurlijk ook niet altijd. Het is meestal mijn vrouw die de boodschappen doet. Maar hebben we eigenlijk nog niet echt geconfronteerd geweest met eigenlijk, laten we zeggen, dat we kunnen zeggen, we hebben tekorten gezien op het niveau van, laten we zeggen, eten en dergelijke. Prioritair heb ik dat nog niet gezien hier in België. Ik weet natuurlijk niet juist hoe dat het is in Nederland, maar ik heb ook nog niets gehoord eigenlijk van Nederland, dat er daar tekorten zou zijn. Wat hij wel hoort natuurlijk in Amerika en in andere, in Australië, dat weet ik niet zo zeggen, maar zeker in de UK heb ik dat gehoord dat er daar tekorten zijn. Soms in bepaalde schappen die leeg zijn. Is het nu geweld, is het nu dat er effectief bepaalde lijnen van distributie stilvallen. Dat let ik in het midden. Wat ik wel weet in feite, dat is dan op het niveau van auto's.
Mijn broer zit al heel zijn leven in de auto-industrie. En we praten daar eigenlijk in, laten we zeggen, in de omgeving van Mercedes eigenlijk. En dat er daar effectief, ja, duidelijk, gelukkig nog niet overal de wagens, maar dat er nog bepaalde stukken en van bepaalde wagens in feite op dit moment moeilijk beschikbaar zijn. Dus dat er daardoor bepaalde wagens langer laten we zeggen, in pannen moeten blijven staan, dat ze dus niet kunnen rijden. En dan ook op niveau van de toevoer van nieuwe wagens of van, laten we zeggen, heel jonge tweedehandswagens, dat ook eigenlijk ja, zeer moeilijk wordt en absoluut een miserie eigenlijk wordt. Dat ik had al gehoord in Amerika, dat ze daar ook BMW en Mercedes, dat er daar, als ze daar bijna in de showrooms geen auto meer staan hebben om te verkopen, dan als er nieuwe wagens gaan moeten geleverd worden, dat gigantisch lang gaat duren voordat je aan een nieuwe wagen gaat kunnen gaan. Dat gaat niet alleen over Mercedes zijn, maar alle wagenproducenten natuurlijk. Dan eigenlijk op een heel ander niveau via mijn vrouw, eigenlijk iemand dat ze kent, die zijn BMW moest binnen doen. En die eigenlijk voor een pannen. En normaal gezien, ja, BMW, het is ja, misschien een paar dagen, ze moeten stukken opvragen en dan is het gedaan. Hier spreken ze over een maand. En er zit een enorme wachtrij van andere wagens die ook nog de stukken niet hebben. Ja, dat is ongelooflijk, mensen, om zoiets te horen. Dus er zullen op andere niveaus, ik hoor daar op andere niveaus van chips die niet meer ter beschikking zijn voor computers en dergelijke. Dus er is wel degelijk iets aan de hand. Dat we niet kunnen gewoon wegschuiven. Dat is zeker iets aan de hand, mensen. It feels like it'll force us to change our ways and to our advantage. Ja, en dat is eigenlijk goed, zeggen ze. En ik ben er ook volledig mee akkoord. Want we gaan toch naar een heel andere wereld. We gaan toch heel anders met elkaar omgaan. De productie zal ook heel anders gebeuren. Veel regionaler, dichter bij huis. Dichter, waar we meer gaan mee betrokken zijn en dergelijke. Op niveau van eten, denk ik, gaan we meer en meer onze tuintjes omvormen naar tuintjes waar we toch iets of wat van eten. Tomaten, sla misschien. Allerlei fruitbomen misschien en dergelijke. Volgens dat we kunnen natuurlijk. De een heeft een groter tuintje. Ik heb ook maar een kleintje. Dus ja, ik kan het ook niet heel vol zetten. Andere mensen kunnen misschien een hele boomgaard zetten. Dan ook biolandbouw terug. De mensen gaan we moeten steunen. De boeren rechtstreeks gaan komen bij hen. Zodat ze inderdaad een deftige prijs kunnen krijgen ook. En dat ze dan ook op een hele deftige manier terug hun landbouw kunnen opbouwen. Dus niet meer geforceerde landbouw, maar laten we zeggen de natuurlijke landbouw. We gaan het zelfs geen bio noemen, want dat is eigenlijk ook een woord die uitgevonden is door de kabal. We moeten wij niet bio, we moeten natuurlijk werken. Zoals de natuur moeten we werken. Dus dat is de nieuwe vorm. Veel regionaler rond huis, ook het onderwijs zal regionaler rond het huis gebeuren, enzovoort. Dus we worden geforceerd eigenlijk, ook aan de andere kant. Het gaat een beetje pijn doen, een beetje of zelfs heel veel pijn doen. Op bepaalde momenten, maar we gaan er toch op die manier rapper evolueren naar onze nieuwe goede wereld waar we naartoe moeten. Yeah, so if we can look at it that way, so it'll all be how you look at it. Oh, for sure. You'll absolutely not be able to get the convenient things from great, big, huge chains. Huge. They're absolutely deep state. Yeah. Okay, need to be weeded out. Ja, de multinationaal, die hele grote companies gaan er dus echt uit. Die mensen, dat kan niet zijn als plots binnen een paar maanden de waarheid begint boven te komen, dat ze dan plots allemaal gaan aan elkaar storten. Maar het zal snel gaan, omdat we natuurlijk zelf zullen beslissen als we de waarheid gaan kennen, om elkaar wat te zeggen, we gaan daar niet meer gaan kopen. Natuurlijk, we gaan moeten zorgen dat we op een andere manier dan aan ons eten en aan onze zaken geraken. Dus ook daar gaat er een transitieperiode gaan overgaan natuurlijk. We kunnen niet plots allemaal in onze hutje gaan springen in onze boom. Dat zal niet gebeuren. Dus we gaan dat allemaal, dat gaat een transitie zijn, maar hoe dan ook die multinationals die in feite puur kabal zijn, die gaan eruit, mensen. We gaan dat niet meer tolereren dat die er gaan nog zijn op termijn. Dat is 100% zeker. The way we do things, okay? It's not healthy the way we do things. No, it's not. By October, I'm thinking, so mid-year, we've figured out, so we have done without, and some people won't like it,
Okay, but we figured out to be more local. We're gonna have more Yeah. markets, we're gonna have more, our farmers are gonna kick in and likely go more independent and not sell to big chains. And the ones that are successful anyway, they're gonna get more independent. People are gonna get I love it. creative. People are gonna, we'll have to get really creative. Oh, for sure. There's gonna be like all do it, kinds of really interesting markets pop up is what I get. And less input from government agencies like that, Yeah. right? So less licensing, and we're gonna be doing it from scratch, kind of. It's gonna be fun. Communities are gonna have to kind of invent and create their own ways of moving product around, Right? right? So yeah, some people won't like that because they're used to the real easy way things are. Yeah. But a lot of those big chains are gonna go by the way of the dinosaurs. Because they're absolutely dark cult. They are. Yeah. And also poisoning us, don't forget. Oh, for sure. So we'll see healthier and more local and independent sort of grocers cropping up, farmers markets, that sort of thing. Yeah. And local people making clothing. Right? And Zeker hier in onze, laten we zeggen, koudere, gematigde streken. Ik spreek dan zeker en vast ook het stuk van Frankrijk in het noorden. Wij hier in België, Nederland, laten we zeggen waar dat toch iets wat kouder is. We zitten nu een beetje in de wintertijd. We gaan dan terug naar de lente. Het is goed voor ons om toch al een keer, nu al een keer, waar je dat nog niet hebt in feite. Je gaat gaan kijken naar landbouwers heel dicht bij je neus. Waar je kunt akkoord mee maken. Dat je zegt, oké, ik ga daar mijn aardappelen gaan halen, mijn appelen, mijn peren, en mijn tomaten, mijn chicons, witloof, sorry, en zo verder en zo verder. Misschien bepaalde waar je champignons kunt kopen, die daar gespecialiseerd zijn, en zo verder en zo verder. Dat je nu al begint uit te kijken en begint een keer binnen te springen daar en zegt, ja kijk, de lente en de zomer komen er weer aan. Hoe werkt het hier allemaal? Hoe kunnen we dat doen? Hoe werkt dat bij jullie? Ja, er zijn bepaalde landen natuurlijk die al een veel groter netwerk hebben van bioboeren. Hier, zeker hier bij ons, hier, laten we zeggen in de streek, is dat heel mager gezaaid, dus is moeilijker. Dus maar het is al goed dat je al rechtstreeks naar de boeren gaat, dan ga je ze al gaan steunen. Nee, het zal misschien nog niet direct bio zijn, maar de echte bio bestaat dan eigenlijk nog. Nee, het is natuurlijk dat we moeten naartoe gaan, zoals dat ik zeg. Dus bio, ja. Allee, we gaan daar nu geen polemiek over maken, maar ook daar denk ik, ja, moet er serieus over gepraat worden. yeah, various things. Like we're going to see a lot more of that. I love it. It'll be interesting and very creative. But some people won't like it, right? Because they're so used to convenience. Right? We're being solo. You can't be solo in the new community. Yeah. You're going to have to create a community Yeah. of people that you can trust and get things from. We're going to have to just get really creative. And by October, we've already, you'll see it all over the place. But Mijn broer is daar sneller in. Hij heeft dus met een paar boeren inderdaad akkoorden gemaakt. Ook op niveau van vlees. Ik ben nu al absoluut niet absoluut. Ik heb heel veel vlees gegeten in mijn leven, maar ik heb daar op een bepaald moment een beslissing genomen. Maar ik forceer dat op niemand. Dat moet op tijd in stand komen. Dat is like een roker. Ik heb vroeger ook gerookt. En dan op een bepaald moment gestopt daarmee. Dus het moet komen vanuit jezelf, mensen. En als je op jezelf op een bepaald moment voelt van ik ga dat doen, moet je dat doen. Ik heb dan op september ongeveer van 2020 heb ik beslist om vegetariër te worden. Nog geen veganist, maar vegetariër. Dus mijn broer is dat nog niet, maar goed, nog niet of niet, dat speelt geen rol in feite. Ik vind dat absoluut geen kritiek waard. Iedereen moet dat doen op zijn tijd en wanneer dat hij wil. En als hij dat wil, goed, hij heeft zijn eigen visie daarover. Maar komt erop neer dat ik vind dat mijn broer en toch een aantal anderen, maar zeker mijn broer in feite daar sneller in is. En goede akkoorden maakt om toch tenminste al zijn vlees en ook andere zaken in feite, dat hij toch op een veel betere manier en gezonder kan binnenkrijgen, dan dat wij bij manier van spreken gaan kopen in nog altijd in de supermarkten, bij manier van spreken. there'll be a lot of grumbling between now and then as things truly between now and October literally grind to a halt as far as great big companies. That's what I think anyway. Right? Looks like the whole thing changes and all of the deep state players get rounded out. So that means a whole lot of, stores are going to go by the wayside. Okay. What else we got? Are we going to see any more big plays by the deep state? Okay.
Nu gaan ze eens even kijken of dat we van dus de kabal, de black hats, de zwarte demonen in feite, wat dat we mogelijk nog mogen verwachten als, laten we zeggen, aanvallen van hun kant. Er zullen altijd nog aanvallen zijn. Ze gaan zij blijven vechten totdat ze uitgeroeid zijn. Dat is het wat hij zeker was. We wisten het al van het begin. Dus die demonen gaan niet stoppen. Maar goed, wat kunnen we er nog van verwachten? Dat is wat ze nu gaan bekijken na dit blijkbaar reclameblokje. Everybody, it's Tony Robbins. How are you? That's probably the most loaded question you could ask somebody in the last 2 years. Okay, so it looks like all they have left, and we've been saying this for quite a while, is the mainstream media, really. Which is a very big... Dat is waar. Ik denk dat het grosso modo, ze hebben nog andere dingen. Ze gaan nog altijd het weer gaan beïnvloeden met bepaalde zaken. Maar soms weten we ook niet, is soms een keer de whiteheads ook die nu al het weer gaan beïnvloeden. In bepaalde momenten, om tunnels te laten vollopen of om bepaalde mensen in bepaalde momenten, in bepaalde streken, de mensen thuis te houden. Er zijn dan andere dat we duidelijk zien met enorm veel schade. Dat we duidelijk zien dat nog altijd de black hats zijn, de zwarte die dat doen. Dus maar eigenlijk het grootste wapen dat zij nu nog hebben in feite is hun mainstream media. Dus met andere woorden, omdat er nog altijd veel te veel mensen naartoe luisteren en dan natuurlijk in die hypnose blijven. En dan inderdaad, ja, hele domme dingen doen, zoals bijvoorbeeld inderdaad die inentingen gaan nemen. Die absoluut natuurlijk, zoals dat we weten, de loten die gevaarlijk zijn, want er zijn loten die absoluut goed zijn. Maar dus kun je het niet weten, het is Russische roulette, dus met andere woorden absoluut overal van die inentingen afblijven, er heel ver afblijven. Dat is het doel. Maar dus de mainstream media is in feite de grote boosdoener in feite die hun spel op dit moment recht houdt. Dangerous thing to have left, but that's even been a crash sometime in 2022. It looks like, Right. yeah, we know it's already been infiltrated. You could see the results of that. All the hiccups. In some of the really interesting headlines and whatnot. Yeah. Also, probably a lot of even people working for mainstream media have caught on that maybe they're working for the bad guys and that their crew is, because some of the stuff that actually comes out their mouth, they read it, off the prompters, but it's absolutely, so some people might have even woken up within the mainstream media and said, I'm not doing this anymore. Right. It looks like it does take a really big, very public crash over one big story that's just too absurd. They've lost so much credibility. It also looks like a lot of the players have made deals or in the process in 2022 of making deals once they see how many of their, cohorts or whatever are in the south of Florida spa. Okay, so once they, figured all of that out, it feels like there's a whole lot of backtracking, deal making, desperate sort of moves where now they're throwing each other under the bus for it. So yeah, these guys are even gonna publicly, I think that finally. Ja, de slechte demonen in feite, dat heeft geen hart, dat gaat elkaar niet als lief. Wij zijn zo zeggen, van de goede kant in feite, allemaal we gaan mijn vriend beschermen, nee, die mannen en vrouwen daar, of wezens, hoe dat je ze ook moet noemen, hebben geen vriendschap. Dus met andere woorden, op dat moment, als ze proberen hun veeg lijf te redden, dan gaan ze zeker en vast hun medewezens onder de bulldozer gooien. Wij zouden dat niet doen, maar zij zullen dat zeker wel doen. I think the mainstream media is going to do themselves in a really public way. That's going to be exciting. That's a little further on though, but like they're going to hang in there here even for the next little bit. And that's okay. That's okay. That's their last shreds of. I even think maybe the white hats are letting them. Just maybe they want them to make that big of a public fools of themselves. This is true. Yeah, because that way the sleepers will truly have to figure it out. Oh yeah. Ja, je weet wat ik zeg, ze spreken ook van de sleepers. Je moet tijd geven. Dus de whiteheads, dus de alliantie, de SOC, moeten wij ze wel noemen. Laten heel veel lang zaken toe en heel veel mensen hebben daar geen begrip voor. Maar het is omdat je het niet door hebt dat er allemaal aan het gebeuren is. Of dat je het niet wil verstaan, of dat je het niet wil begrijpen, of dat je die patiëntie, dat geduld niet wilt of niet kunt opbrengen.
Hè. Het komt erop neer in feite dat er nu onlangs, nog maar een paar dagen terug, hè, Ted Cruz, die zo'n belangrijke is in Amerika, hè, dus een ongelooflijk belangrijke woordvoerder van dus de Republikeinen in feite binnen het parlement, hè, dat nu duidelijk gebleken is dat hij eigenlijk ook een rat is. Hè. Dus je moet zo lang wachten en geduld hebben mensen, hè, en dat is de alliantie nu bezig, omdat ze alle ratten moeten kennen. Hey, ze moeten allemaal bovenkomen en dat duurt lang, mensen. Allee, lang. Want dat is lang. Als je duizenden jaren van slavernij aan het uitroeien bent, is dan 2 jaar wachten, is dat lang. Ja, het is relatief, het is natuurlijk lang. Als je natuurlijk altijd, ja, vind ik ook te lang, maar ik vind het niet te lang in feite. Maar ik zou natuurlijk ook graag terug gaan squashen of een keer even op het terrasje. Ik kan dat allemaal niet meer doen, dus ik zit ook volledig gekluisterd voor een groot deel hier thuis, of een keer gaan wandelen. Maar ja, ik zou ook graag andere dingen doen, maar als je weet wat dat het grotere, gigantische doel is, dat ze bezig zijn, ja, dat mensen, dan is dat niet voor mij niet te lang. Dan mag dat voor mij nog een jaar duren zelfs. Allee, liever niet. Maar als het nodig is om al die ratten uit te roeien, dan mag dat voor mij een jaar langer duren. Je moet begrijpen wat ik zeg. Dus het moet voor mij een jaar langer duren. Maar het mag een jaar langer duren als ze daarmee alle ratten kunnen uitroeien. Dat is belangrijk. No choice but so what else we got? Any off-world action? Let's see it. What are we gonna see from them this year? Okay, there does seem to be something coming within, it could be 3 weeks or months within the year. That's crazy. Early in the year, anyway. And it feels like it'll be really surprising, very loving and gracious. Right? It could show up all over the world. So I feel like it's a visual that they create. So they being, I'm thinking. There is a question I get asked again and again, and that is, as a new coach, without a single... Well, I don't know names of off-worlders per se. There's so Never many. comes to, And there's so many. but I'm thinking it's a very gracious race that's loving and nurturing. Ja, ik had het niet gehoord in feite, ik heb een beetje gewacht. Het gaat blijkbaar nu op de hulp dat de alliantie constant krijgt in feite van buitenaardse wezens, maar dan de goeie natuurlijk. Zoals een aantal namen, Andromedians, worden aanzien als zijnde zeer hoogstaand, zeer hoogtrillend en hogere dimensie en ook zeer lieftallig. En ook de Pleiadians zouden ook wel een zeer, zeer goed volk zijn in feite, die tamelijk dicht zou staan bij de mensen eigenlijk. Er zijn uiteraard nog veel meer massa's andere soorten wezens, maar we praten hier eigenlijk, laten we zeggen, relatief dichter bij ons in feite. En dan heb je natuurlijk de galactische, intercontinentale galactische federatie en dan wat is dan, je hebt er nog een andere federatie die ook helpt in feite. En dan ja, de slechteriken dat wij hier altijd naar voren brengen zijn in feite de reptiliërs, de draconiërs en dan bepaalde van de Greys blijkbaar, die ook niet echt, een aantal Greys zijn blijkbaar heel goed en een aantal Greys zijn dan ja, heel slecht. Maar goed, dat kan ik niet zo heel goed uitleggen mensen, maar nu zijn ze eigenlijk aan het kijken hoe dat het zit met de buitenaardse wezens die ons volop aan het helpen zijn op dit moment. To humans, because we've got the Empress in a good way here, right? Loving and nurturing. They haven't shown up in the way they're going to, just because they knew it would scare them. It would be too scary. But now they feel like the time is coming. It doesn't look like it's in a scary way. It feels like they somehow managed to do it in a way that it's actually really calming and balancing. Right? I saw that. Dus ze zien in de kaart in feite dat de buitenaardse wezens, dus die lieftallige buitenaardse wezens die ons aan het helpen zijn, eigenlijk nu wel aan het denken zijn om eigenlijk echt wel contact te kunnen hebben met ons naderhand. Dus ze hebben dat al geprobeerd in het verleden natuurlijk. Dat is niet altijd goed meegevallen. Mensen hebben dan schrik, ofwel gaan we ze dan gaan zien als goden. De zogenaamde goden in de Bijbel en dergelijke. Dat zijn eigenlijk allemaal gewoon buitenaardse wezens die verkeerdelijk dan op die manier bestempeld geweest zijn door die mensen die op dat moment er niet klaar voor waren of misschien niet ver genoeg gevorderd waren op dat moment. Dus nu willen ze dat opnieuw proberen. Ik heb dat al gehoord van andere, laten we zeggen, analisten die meer met het buitenaardse
constant bezig zijn. Maar goed, blijkbaar komt het nu uit de kaarten ook. Dus ik zou het ook graag hebben. Ik zou echt wel graag hebben dat ik die buitenaardse wezens mag ontmoeten. Dat voor niet allemaal, maar ja, zoals dat we andere wezens binnen andere mensen ook kunnen ontmoeten in feite, dat we niet altijd verwachten en dan hele goede mensen leren kennen, hoe dat we dan heel sterk mee bevriend geraken en dergelijke. Denk ik, gaan we een aantal buitenaardse wezens hebben ook, die dan heel dicht in onze vriendenkring gaan komen. Dus ja, ik ben daar klaar voor, mensen. Ze mogen, naar mij mogen ze komen in feite. Ik ben er klaar voor. Yeah, quite beautiful. And it brings somehow a nod to or the energy of the divine feminine, I get. I love it. So a balance. There's a balance with that, lovers. And I feel like it helps balance out the masculine and feminine on the planet. So somehow this race has that effect on us. And the whole world will see it at once. I love it. How beautiful. Yeah, it does feel really, it's really intense though. It won't be mistaken for something else. It'll be what it'll be really profound. But there's a calming, loving energy to it. And it's somehow they're gonna manage not to scare everybody. And some people, obviously, some people things are scary. But for the most part, they do a really good job of just the way they present themselves. Okay, what else we got? Look at the housing market. Ja. Je gaat eigenlijk naar de onroerend goed, dus de housing, eigenlijk meer de residentiële onroerend goedmarkt. Dus eigenlijk ja, waar dat wij als gewone mensen mee in contact komen, namelijk de huizen in feite, laten we zeggen. Dus dat soort onroerende goederen, of ook ja, wat dat kleinere bedrijven, misschien aan haars en dergelijke. Maar zeker en vast hier kijken eens naar de huizenmarkt in feite. People are going to need patience. Yeah, it's going to get worse before it gets better. So we've got that. There's going to be some kind. Dus het komt wel overeen met wat dat de echte economische analisten zeggen dat ik volg. Dus door het feit dat we die beurscrash gaan hebben en dat er zo gigantisch veel geld uit het niets terug gecreëerd is. Eigenlijk was het al in 2008 kapot voor iedere mensen. Hey, ze hebben dan terug miljarden en miljarden, nee, triljoenen, duizenden en tienduizenden miljarden hebben ze overal gecreëerd uit het niks. Ondertussen is de economie naar beneden gegaan. Zijn ze nog, zeker nu, weer gigantische tienduizenden miljarden of veel meer in feite aan het creëren eigenlijk constant. Dus het is eigenlijk allemaal kapot. Dus dat is het ook de slechterik noemt, dus ook de Great Reset. De reset is letterlijk op je computertje doen, zoals ik het altijd onthoud mee. Het spel gaat volledig naar nul, je kunt daar beginnen, maar dat is de Great Reset. Voor een boel op knopje doen, heel het spel kapot en heropbouwen. Dus hier in feite, de huizenmarkt in feite gaat ook even goed eerst naar beneden gaan in feite. We gaan naar een soort stagflatie noemen ze dat. Een stagnatie van de economie. Maar daardoor dat je stagnatie, maar ook oversterfte gaat hebben, gaat er plots natuurlijk meer aanbod zijn dan dat er een vraag is. Economisch natuurlijk, niet direct het geld, maar dat er vraag is naar die huizen. Maar op dat moment, als dus het nieuwe geldsysteem hopelijk zo snel mogelijk zal laten we zeggen, zijn werk doen. En dat we ook dan natuurlijk die weelde zal herverdeeld worden, gaat er natuurlijk op dat moment dan alweer terug geld zijn om die huizen te kopen en dergelijke. Maar toch denk ik, gaat er misschien wel een heel andere waardering gebeuren daarvan. Want we gaan uiteindelijk minder greedy zijn, we gaan geen 35 huizen meer moeten hebben, maar 1 huis is goed. Of misschien nog een tweede huis, al ergens zegt, ja, we gaan als uit Frankrijk af en toe daar voor een man of 3, 4 gaan wonen. Maar goed, we gaan niet meer zo in dat materiële opbouwen, dat zal ons ding niet meer zijn, mensen. Dat zal ons ding niet meer zijn. Dus we gaan er eigenlijk, ja, nu zijn we daar nog over bezig, maar we gaan daar minder mee bezig zijn. We gaan dat huis nodig hebben voor in te leven, goed te leven en dergelijke. En misschien een tweede huis om we veel ergens anders gaan werken of ergens anders gaan. Dat we zeggen, we gaan daar best ook nog een tweede huis hebben. Dat zal eigenlijk letterlijk zijn over het daar leven eigenlijk. Leven en daar ons leven doen. Dan dat het gaat over investeringen of geld oppotten. Dat zal ons ding niet meer zijn, mensen. Kind of a big nosedive here in the market. And right now it looks like it's behaving kind of erratic with that card. Well, and I've already heard a little bit of stories from a few people on the news and sources that housing market across the globe is kind of wishy-washy. Mm-hmm. So it's okay. Maybe doing some weird things. It looks like it's going to get worse, crash,
be very strange even. Yeah. And then get way better. Like I feel like because other things are happening, so that 9 of Cups could even be what we were seeing right at the beginning. Things we've been wishing for a really long time. So a version of Miss Sarah Gisara. Yeah. And a version of the RV reset. It might not be exactly, because everybody's got a different opinion Right. about how that looked, but there's a version of those. And there's somehow a recreated financial system. And it may not be exactly what this person or that person says, but there's a version of that coming out too. So all of these things are going to really eventually in the year help this sort itself out. But then the advice is maybe give it some months here. Yeah, give it a couple months, let it sit, Yeah, right? Let it even itself out. Yeah, because it's gonna get weird for sure. Yeah, I've been seeing that for a bit. Zo iemand zal voor Janine dan ook, ja, op alle niveaus eigenlijk ook menselijk zal het eerst wel door een hele moeilijke tunnel, grote chaos. Als de waarheid zal naar boven komen, zal dat, ja, dat is logisch. Mensen, al die gehypnotiseerde mensen, dat nog altijd de gigantische meerderheid is van de bevolking, en niet alleen in België, maar in Nederland, maar overal in feite. Ja, dat gaat toeslaan, dat kun je dat toch gaan voorstellen. Mensen moeten daar een keer empathisch in gaan leven. Nee, dat zal ja, ineens stuiken natuurlijk. Alles zal, mensen gaan letterlijk ook zelf ineens stuiken. Nee, dus het zal even door die chaos zijn dat we moeten. En dan gaan we moeten verbinden met elkaar, zoveel mogelijk. En elkaar helpen. En het zal allemaal daarover gaan, mensen. Elkaar helpen opbouwen met elkaar. Ja, zoals in echte oorlogen gaan we nadien elkaar heel dicht komen bij elkaar en dan alles opbouwen samen. Dus, maar dat heeft daar ook mee te maken natuurlijk, die huizenmarkt. Even naar beneden in die chaos, ja, wie gaat er dan denken over huizen kopen en dergelijke. Dus met andere woorden, ja, logischerwijze gaat dat dan ook daaronder leiden. En naderhand, als inderdaad het nieuwe financieel systeem inslaat, dan komt dat wel goed. Okay, we had one more, didn't we? You want to look at the Gisara? Yeah, let's do that. Let's just see. Yeah, we definitely got some hints there. Okay, It's coming, what's happening? some version of it. So let's just ask the cards one more time. Nou, nu nog een keer vragen rond de Sarah. Ja, goed, ik kan zeggen, zo verdoen het. Maar ik denk het niet, ze willen eigenlijk heel zeker zijn, nee, dat nieuwe financiële systeem, maar dat we dus echt wel allemaal in weelde gaan leven eigenlijk, dat er effectief gaat komen. Dat is natuurlijk het belangrijkste in mensen, als we geen stress niet meer gaan hebben rond het financiële. Maar dan kunnen we ons met heel ander ding bezighouden. Nee, wil je niet meer gaan werken, wil je voor je kinderen zorgen, fantastisch, joehoe. Wil je een keer op reis gaan met je familie, joehoe. Het is altijd geld, het is joehoe, ja, joehoe. Nee, dat wil niet zeggen dat we niet meer gaan werken, maar we gaan willen werken. Nee, dat is like, gepensioneerden die eigenlijk nog zo willen doorwerken, maar dan echt nog wat dat ze graag doen, wat dat ze willen doen, wat dat ze heel goed kunnen, dat soort zaken in feite. Dus het is goed zo, nog een keer vragen. What does this audience need to hear about that? Ted. Cred. Bedrijfsleningen tot €100.000. Aanvragen is vrijblijvend en duurt maar En nou een ding niet geloven gaan ze als een ander vertalen, nietwaar? Yeah, so it does look like it's legally coming in. So it has something to do with legality. Right? And we know that the banking system that's been in place, it has been illegal. We know that the whole birth certificate situation with Everybody. the way they've created our birth certificates and making. Dus hier praten ze ook over de birth certificate, dus geboortetrust birth certificate, een certificaat van dus je geboorte eigenlijk, heeft er allemaal heel sterk mee te maken, maar dat is een heel andere uitleg. Dat is ik ben zelf nog volledig aan het leren, mensen, dus ik kan er zeker nog geen toespraak over houden, maar komt erop neer in feite dat zij er nu ook weer over bezig zijn. Dus de birth certificate, de opbouw van wilde die daardoor gebeurd is, maar dan natuurlijk de banken die in feite geen centrale banken zijn, maar eigenlijk allemaal tot het Rothschild-imperium behoren wereldwijd. Dus het is allemaal privaat, het is allemaal gebaseerd op de staten lenen eigenlijk aan die bank. De staten lenen aan de banken, moeten daar rente op betalen, vandaar dat we altijd meer en meer taxen, en die rente wordt allemaal meer en meer. Dat verstaan wel mensen niet. Dus het is allemaal gebaseerd op schulden. Alles is schulden. Er is hier geen echte bankaire situatie bezig. Het is allemaal gebaseerd op schulden. En het wordt altijd maar diezelfde zaken die gevuld worden. Dus het is logisch dat heel dat banksysteem wereldwijd is gewoon
één illegale opgezette fraude in feite. Dus en dat moet sowieso stoppen. Ja. Money from that, and all of these ways they pillage the human race has been illegal. Oh yeah. And completely unethical. We know all of this. We've Illegal. discovered those things. Those are discoveries, okay, that we've made going down rabbit holes. Some people knew them for years and years. I just found out 2 years ago about these things. Same. Wild, right? So it's a wild ride once you figure it out. So that's maybe why that card comes up, because it is legally necessary to bring balance to the world. And as things are getting righted like we think they are on the back end, of course we're going to have some version of what they call Jasara and Asara. Oh yeah. Okay, and so we've got that Queen of Cups there, and it's been. Ja, mensen verstaan het zo niet, als ik zeg, zal helemaal veranderen. Er komt erop neer, stel je voor, mensen, als die demonen allemaal uitgeroeid zijn, dat we echt wel de vredelievende, verbindende mensen eigenlijk, dat we eigenlijk de meeste van ons toch zijn. En stel je voor, welke andere wereld, want we gaan ons niet meer bezighouden met wat we nu bezig zijn, die ons opgeleid is via de scholen, via diploma's. Ja, we moeten ervoor gaan, een andere competitie, een andere, ja, letterlijk moet een andere dood doen eigenlijk. Zo hebben ze ons geleerd van, moet zelf beter worden, zelf. Alles rond onszelf. Dat hebben ze ons opgelegd, die kabal natuurlijk, al die domme opleidingen dat ze ons dat doen hebben. En allerlei programma's dat ze ons MK Ultra, dat ze ons eigenlijk gehypnotiseerd hebben over al die generaties verre in feite. Maar stel je voor dat dat eigenlijk allemaal weg is, mensen. Kan je garanderen, het zal een tijdje duren, maar de mensen gaan zichzelf wel weer terugvinden. En we gaan het sowieso helemaal anders aanpakken. Several times it looks like they tried to cut it forward, and they've been disappointed. So this is something that they've been trying to do for a really long time. Now the good guys have squashed the bad guys' plan, but they've been desperately, the bad guys, trying to squash this. Oh, for sure. Right? As much as they can. Is squash a word? It is today. It is today. Okay, so it happens, but things happen slowly. Like it doesn't all overnight. No. It feels like this part will come through and then another part, it's going to take its time over the year. Yeah, it definitely takes time, and it almost feels like it runs into the next year. Yeah, Personally. yeah, it does. Feels like there's so many moving parts that it takes a while for it all to follow through. Yeah, it's going to take time for justice to be served, for them to sort Is out een transitie, what people are owed and how they're going to, put forward those payments. And this is globally. And how are they going to do this? It feels like they have been planning it for a really long time, but it's going to take time to actually get to every country and every person. But it will eventually. Yeah. It's something that they've been trying to do. Het is duidelijk, het is globaal. Dus je kunt dat niet uit elkaar trekken, mensen. Er moet gewoon, heel de wereld moet erin meegaan. Anders ga je de ratten terug laten bovenkomen in die stukken die niet meedoen. En dat komt dan weer helemaal. Dus het moet werkelijk op wereldniveau overal met alle akkoorden in feite. En dat moet dan gevolgd worden. En dat zal ook gevolgd worden. We gaan naar een heel andere wereld. Dus het komt in orde, maar het zal een belangrijke transitie zijn. Zij spreken van 2022. Ik denk dat er heel veel zaken zullen gebeuren in 2022. Daar ben ik van overtuigd en ben daarmee akkoord met hen. Maar het zal uiteraard dat opbouwen van onze nieuwe wereld, dat zal toch over meerdere 10, 15 jaar gaan. Of misschien zelfs langer, dat we alles gaan heropbouwen. Maar dan gaan we natuurlijk al lang weten dat de vork in de steel zit. Het zal dus niet meer zijn dat we nog moeten denken wat de waarheid is. Het zal eigenlijk het heropbouwen zijn en het herstructureren. Maar ik zeg misschien 15 jaar, denk ik misschien niet. 5 tot 10 jaar, we zullen zien hoe dat alles plots na de ontploffing, hoe dat zal gaan. For a really long time, and it looks like it's going to happen. Wow, looks like a really exciting year. I'm excited. Wat hierbij laten, mensen. Bedankt dat je geluisterd hebt. Ik hoop dat je er iets aan had. Het is een visie over 2022. Zij praten aan de ene kant natuurlijk via hun kaart en een medium allebei. Zij en haar vriendin Janine zijn allebei mediums in feite. Maar aan de andere kant hebben ze allemaal wel ook een belangrijke opinie, alle twee. En ik heb dat natuurlijk ook, zoals jullie weten,
Ook serieus mijn eigen opinie dat ik daarin in gelast heb met jullie. Dus ik hoop dat je er iets aan had, mensen. Vergeet niet te delen, het rumbelke of het beatshooterke aan te duiden. Veel verdelen met je vrienden. Ondertussen weet je dat ik niet meer op Facebook zit. Ik ben er volledig uitgebonjourd, ook uit Messenger. Dus je kunt mij geen persoonlijke boodschap niet meer zenden. Dus waar kun je mij persoonlijk vinden? Op Telegram noem ik Belgian Truth Seeker. Maar we zitten daar ook met Friends for Truth. Friends en dan 4 Truth. Friends 4 Truth. Zit ik ook op. Dan zit ik ook op persoonlijk Gino van der Steen op MeWe. Ik zit ook op Twitter nog altijd. Mensen zeggen, ja, wat doe je er nog op? Het is enkel een kwestie dat te kunnen verdelen. Ik heb ook zo lang mogelijk op Facebook gebleven. Ook op zo lang mogelijk de boodschap te kunnen verdelen bij zoveel mogelijk mensen. Ik weet ook waar dat de kabalsituaties zitten en dat dat allemaal nog van korte termijn is. Maar we moeten gewoon keihard alle platforms blijven gebruiken, zolang dat we kunnen. En aan de hand weten we ook welke dat we gaan laten vallen. Truth Social komt eraan, dat is waarschijnlijk dan helemaal de top van de top. Ik zit ook op Getter, dus ook tot nu toe zonder toch censuur. En dan ook al op Parler, maar goed, het kan niet zijn dat ik er al heel veel op doe, maar ik blijf daar dingen op zetten in feite. Maar wat ik echt wel veel werk is Telegram, MeWe en Twitter in feite. En dan natuurlijk Rumble en BitChute. En YouTube ook wel, maar YouTube probeert nog altijd de filmpjes te zetten. Zolang blijkbaar laatst van Cliff hebben ze tot nu toe geen strike gegeven. Ik begrijp het niet, het is zeer eigenaardig. De vorige keer met Cliff had ik een blijvende strike van 15 dagen aan mijn been, dat ik niks meer kon doen. En nu staat het daar en ze doen niks. Dus ik weet het niet mensen, ik blijf het allemaal verder gebruiken, zolang mogelijk. Maar natuurlijk ook voor de filmpjes, concentreer je op Rumble en BitChute, omdat we daar toch de meerdere zeerheid hebben dat we niet eraf gesmoord worden. Oké? Bedankt lieve mensen en lieve soevereine mensen. En tot binnenkort volgend filmpje. Dag.